Het was al verboden om alcohol te nuttigen op de openbare weg. Maar een strandje bij een recreatieplas is natuurlijk geen weg. En daarom heeft de gemeente Hardenberg de tekst in de algemene plaatselijke verordening wat aangescherpt. Daar hebben wij onder andere in veranderd dat wij alcoholgebruik binnen de bebouwde kom op openbaar gebied niet toestaan. En in een aantal gebieden waar veel mensen samenkomen, recreatieterreinen. Formeel is alcoholgebruik op het strand vanaf nu dus verboden. En daar is niet iedereen blij mee. Ja, ik mag zelf ook wel graag wat drinken, dus wel jammer dat ze dat zo aan hebben gepakt. Gaat u zich eraan houden? Laat u het biertje nou thuis? Nee, zeker niet. Met drank doe ik wel in een ander flesje en dan neem ik het wel zo mee. Maar volgens de gemeente is de maatregel vooral preventief bedoeld. Wij willen overlast en vernielingen enzovoort voorkomen. En als er dus klachten zijn, dan kunnen we op basis van dit artikel optreden. En dat doen we dus als er klachten zijn en niet als er niet klachten zijn.